Salomon S-Pro 120. Mijn naam is Richard en ik maak deze review voor Ski Centrum Heemskerk. Nou, de S-Pro staat bij Salomon voor een breedte tussen de 100 en 106, afhankelijk van hoe ik de schaal ga vervormen. En dat kan ik doen middels het custom shell systemen. Dat is een kwestie van verwarmen en de vorm van de voet aannemen. Dus ik heb best heel veel speling, dat is mooi. Op de schoen zie je hier duidelijk het core frame wat in de schoen is ingebouwd. En dat zorgt ervoor voor een hele directe overdracht. En dat is natuurlijk mede een onderdeel waarom die schoen een flex van 120 is. Het is een hele sportieve schoen. Ik heb op die schoen heb ik 4 snallen zitten met de schroefdraad, waardoor ik ook nog de fijnafstelling goed kan regelen. Ik heb bij de tweede snal van onder heb ik een 3D buckle. Dus die snal die kan ik eigenlijk alle kanten opstellen, zodat die eigenlijk de optimale druk op je voorvoet en op je wreef geeft. Ik heb hier bovenop heb ik die bovenste 2 rijen met haken, die kan ik wat krapper zetten of ik kan hem ruimer zetten. Kan ik heel makkelijk met een inbusboutje eventjes verstellen. Op de zijkant heb ik hier het vergrote pivot systeem. Dat is eigenlijk een scharnierpunt die de bovenschaal en de onderschaal met elkaar verbindt. En doordat die vergroot is, heeft hij een betere drukoverdracht. Op de achterkant heb ik hier een plaatje wat ik kan wisselen van soft naar stijf. Nou, dat geeft natuurlijk uiteindelijk ook een ander karakter aan je schoen. En dan heb ik hier de Flex Booster. Dat is een ingebouwd stukje in de constructie die eigenlijk de schoen nog wat sportiever maakt. Ik heb een hele brede klittenband bovenop. En alles bij elkaar een super complete schaal. Nou, behalve die complete schaal hebben we ook nog te maken met een hele mooie naadloze binnenschoen. Nou, die binnenschoen is al gevormd. Er is al een vorming voor het hielbeen. Er is al een vorming van de botten op je enkel. En hij is naadloos. Nou, door deze te verwarmen neemt hij eigenlijk nog meer de afdruk van de voet en het onderbeen over. Dus dat is hartstikke fijn. Ik heb een lus op de achterkant om het instappen. We hebben hielbeen achter in de schoen moeten vergemakkelijken. En datzelfde heb ik voor die lus op de tong, zodat ik me helemaal kan vormen naar mijn scheen. Alles bij elkaar een ontzettend complete, sportieve, hoogniveau schoen. De Salomon S-Pro 120. Nou, als je nou echt de optimale pasvorm wil in een standaard schoen, dan heb je natuurlijk in eerste instantie het verwarmen van de schoen. Nou, dat is natuurlijk een appeltje-eitje verhaal. Maar we kunnen die schoen echt perfectioneren door daar waar nodig de aanpassing te doen. En dat kunnen we doen door het uitdrukken van de schoen, door het frezen van de schoen. Nou, dat is natuurlijk altijd bij de aankopen inbegrepen. Vervolgens kunnen we ook nog kijken of we jouw voet wat stabieler neer moeten zetten. En doen we door het maken van een zool. Deze custom zool is bij ons tegen een meerprijs aan te schaffen. Bootfitting, dat kan natuurlijk ook als je zelf al een schoen hebt waarvan je denkt, ja, die zit net niet perfect. Kom langs en dan maken we die helemaal perfect zoals het zou moeten. Hebben we jouw nieuwsgierigheid gewekt? Maak even een afspraak en laat je adviseren door een van onze skischoenspecialisten. En ik zie je graag hier terug bij het skicentrum.